Zie je die auto's van mij ook nog zien laten of hoe zit dat? Buonasera, Santino, buonasera. It is time to say goodnight to Napoli. Though it's hard for us to whisper, buonasera. De hoofdmoot is onze hele mooie auto's, Amerikaanse klassiekers. En die staan hier allemaal onzien in deze hal. Daarnaast hebben we jukeboxen, flipperkasten, neons, ja, alles relateert aan die periode. We hebben gewoon de Amerikaanse jaren 50, 60 en 70 willen laten ervaren eigenlijk voor de mensen. Ik had een bedrijf dat heb ik verkocht. En toen was ik thuis, ik denk, wat zal ik eens even doen na een paar dagen. En toen ben ik de keuken gaan verbouwen. En toen had ik van die mooie ronde rode koelkasten erin. En ik denk, dat dit toch wel heel mooi. Dit komt van de jaren 50, hè, van Amerika. En toen kwam ik erachter dat die dingen eigenlijk heel zeldzaam waren worden. Die echte vending machines, waar je de colaflesjes uittrekken. Dus die ben ik wat verzamelen gaan. En ja, toen liep ik ook tegen die geweldig mooie auto's aan. En ja, van het een kwam het ander. Nou, hier zijn we bij de musselkaars. Hier staan een paar Datsun. De eerste, die is, als je die heel mooi vindt, heb je maar die is verkocht. Maar de voorste is een mooi Charger. Van de Dukes of Hazzard. En hier staan echt uit de jaren 60 tot 72 echt de auto's die men hebben wil tegenwoordig. Maar wat bedoel ik bij, dit is geen museum, dit is voor de handel, of net? Ja, nee, we moeten wel van bestaan. Terwijl er staat prachtig spul, iedereen is welkom, we willen het niemand ontnemen. Maar er moet wel geld verdiend worden, anders zullen we niet stand houden. Komt die wijn dan? Dit is een hele bijzondere. Deze staat ook niet te koop. Hier ben maar 933 vermaakt. Maar we zien wel telkens op een website 1 uur Dubai kijken. Dus je weet het nooit. Zou je hem dan voortdoen naar Dubai? Hangt helemaal vanaf wat hij biedt, maar er moet echt heel veel verboden worden, wil hij voortgaan. Want als ik hem verkoop voor dat bedrag, waarschijnlijk krijg ik over 5 jaar speed. Nou, had je een passie voor auto's en andere dingen uit de jaren 50, 60. Bist eigenlijk dan te laat geboren? Nou, ik denk het niet. Want ik doe liever in oude auto's, want die waren meer waard, dan in nieuwe auto's. Dus als ik toen geboren was en ik had hetzelfde bedrijf gehad, dat had lang zo leuk niet geweest. Dus wat dat betreft komt je de zakenman wel weer even niet daar naar boven? Ja, nee, tuurlijk. Het is, je kan ook alleen maar succesvol wezen als zakenman als je gewoon passie hebt voor hetgeen wat je doet. Maar ik vind het zo geweldig mooi. Dat voelt helemaal niet als een ondernemer. Dat voelt gewoon als, ik word overigens wakker en dan denk ik, yes, ik kan weer aan de gang. De rook van bedmiddelen. Hè? Spelen je ook nog een soort? Soms wel iets zingen je net. Maar het verleert nooit weg. Nooit één keer. Het zit erin. Ik ben maar een jonkje begonnen als blokfluit. Zo wie dat vroeger, hè? Blokfluit. Nou, toen kreeg ik een mondhapje, zo'n liedje. En daar speel ik dan van alles wat op. En ik zei die goed ik, ik mem die goed ik. Maar ja, er ben een hulprotte dit mondharmonica spelen, je kent je, moelharp. Hè? Een hulprotte, maar dan kom ik, ja, er ben maar weinig die met tongslag door. En wat is tongslag? Dat is tongslag,
Dat is een heel mooi verhaaltje. Ik zei, dat is schrikkelijk als een tongzoen. Wat mooi, hè? Ja, ja, dat zei Boorman, mijn Boorman toen. Ik zei, dat is schrikkelijk als een tongzoen, jongen. Nou, ik zei dat iedere keer het tongje eerst je omslaan. Dat ritme kon je gewoon deze keer wel jaren 80. Kijk, dan zit er een drumstel achter, een ritme. Riemkes ben je nevens mij goed in? Ja, rimpjes. En tussen Delft en Overschie, daar staat een kikvas op een kluitje met een zuigeling op haar knie. Maar lieve kleine, sprak ze teder, zie je ginds die ooievaar? Het was de moordenaar van je vader, hij vrat hem op met huid en haar. Oh, dat is een mooi peer, hè? Hoor je ervan? Ja, Van die riemkes, wat van ja, die wijsheden? en ik ook richting schijnen moppen, maar ja, die doven, dat kan het voor de camera. Zullen we nog afsluiten met een versje? Ja, dat kan wel. Wat hing je in gedachten? Nou, dat was altijd de zin. Alsjeblieft.